Dat is erover, hè. Ja, ik kom. Kom binnen. Goedenavond. Hey. Oh, je hebt de tafel al gedekt. Ja, alles is klaar. Ik was juist wat tv aan het zien. Maar ze... Oei. Zijn dat zombies? Dat weet ik niet. Ik was eigenlijk niet aandachtig aan het kijken. Ik zal misschien beter een muziekje opzetten. Hè? Voilà.